Wat is het doel van Democracity? Democracity is van ProDemos. En wij vinden het belangrijk dat kinderen in dit geval weten hoe de politieke besluitvorming plaatsvindt. En dan op gemeentelijk niveau. Dus zij gaan samen een stad bouwen. Ze zitten in de raadzaal. En ze beslissen zelf welke gebouwen uiteindelijk in die stad komen. Ze vinden het altijd heel erg leuk. Het is ook de bedoeling dat ze het door middel van doen ook leren hoe dan besluiten in de gemeente worden genomen. Als je nu kijkt naar de kinderen die van de Koningin Julianaschool die hier vanmorgen zijn uit groep 8. Ze hebben hier ook al een aantal gebouwen gekozen. Kun je nu ook al zien waar partijen hiervoor staan? Ik zie verschillende dingen. Het gaat over zorg, zie ik al wel. Zorg. Wat ook naar voren kwam zijn activiteiten. Activiteiten voor kinderen en jongeren in de buurt. Dat vinden ze heel belangrijk. Veiligheid is een thema waar ze voor staan. En een partij voor de natuur. Dus dat zijn wel de thema's die bij de jongeren, bij de kinderen leven. Dat zijn de thema's die hier leven. Je komt op in veel meer gemeentehuizen, je komt daar met veel meer scholen. Is dat nou voor iedereen zelf of is het heel divers? Het is wel afhankelijk van waar je bent, maar meestal komt zorg wel altijd naar voren. Zorg, natuur vinden kinderen ook altijd heel belangrijk. Wat mij hier wel opvalt is dat er echt een partij is voor activiteiten bijvoorbeeld. Dat heb ik nog niet eerder gezien. Maar op zich komt dat wel altijd in de partijen naar voren, dat ze een speelplaats of iets willen. De partijen zijn opgericht, we hebben de gebouwen gekozen en nu gaan de verschillende partijen in een soort simulatiespel beslissen welke gebouwen dan in die stad moeten komen. Dus dan gaan ze samen stemmen en dan de meerderheid beslist. Dus als de meerderheid niet beslist om het gebouw te plaatsen, dan komt het niet in de stad. En op die manier zien ze dus ook hoe besluitvorming soms ook wel pijnlijk is. Dat je niet altijd al je ideeën kan laten of kan verwezenlijken. Ja. Dat betekent dat op het eind van de sessie is de stad gebouwd? Aan het eind van de sessie is de stad gebouwd. Ja, en dan hebben we een kleurrijke stad met allemaal verschillende gebouwen. Ja. Nou is er nog één ding. Het gaat hier niet over geld. Nee, wij hebben wel een versie waar je ook met geld kan werken. Ik noem het straks wel. Maar we werken nu niet per se met geld. Maar dat doen de jongeren ook wel zelf in hun hoofd. We hebben niet genoeg geld, dus we moeten wel keuzes maken. Ze zijn meestal wel heel kritisch daarin. Maar dat is een versie die ook gespeeld kan worden. Maar het gaat nu echt om wat vinden we belangrijk. Wat vond u ervan? Ja, ik vind het op zich een heel mooi initiatief. Hè? Want je ziet toch vaak politiek, kinderen, jeugd. Dat is toch vaak een ver van een bedshow. En op deze manier, op een heel speelse manier, maken ze toch kennis met lokale politiek en democratie. Waarom is dat belangrijk? Nou, ik denk dat het heel erg belangrijk is, een stukje politieke bewustwording. Want je ziet toch, een gemeenteraad, hier worden heel veel dingen bepaald die belangrijk zijn voor jouw gemeente. Voor de leefbaarheid in jouw gemeente. En nou, het is vaak, je denkt van, goh, er zijn een paar mensen, de gemeenteraad die beslist het. Nee, je kan allemaal je invloed uitoefenen op wat er gebeurt in je gemeente. Wat vond u van het spel? Ik vind het een heel aardig spel. Want op deze manier werd er ook een spel gespeeld waar mensen kunnen zeggen, ik wil een zwembad. Of ik wil een speeltuin, of ik wil een school, of ik wil een ziekenhuis. Ze moeten ook nadrukkelijk keuzes maken. En waar zet je die neer? En dat is ook heel aardig om te zien. Dat je ziet een ziekenhuis en een dokterspost dat er gekozen werd om die bij elkaar te zetten. Dus daar werd ook goed over nagedacht.